Termont mag dat eigenlijk niet weten, maar ik vind dat er een kritische linkse stem nodig is. Omdat dat gezond is, een linkse kritische oppositie. Termont heeft gezegd dat ik niet mag stemmen voor Tom de Meester, maar ik doe dat toch. Omdat Tom voor een openbaar energiebedrijf is en zo gaat met een elektriciteitsfactuur naar beneden. Want ze zijn gewoon de enige linkse partij die er nog is. We mogen van de burgemeester niet op de PvdA Plus stemmen, Maar ik ga dat wel doen. omdat ik kritisch durf denken. Ik wil mijn nachtbus terug. Ik stem gewoon op Tom de Meester. Zeg het niet aan Daniel, hè, maar ik stem op Tom. PvdA is de max. Zoiets zit Siegfried Brakke daar alleen in de oppositie. Maar ik mag toch nog niet stemmen? Een linkse en kritische oppositie is gezond voor Termont. Ja, allicht stem ik op Tom de Meester. Ik ben Tom de Meester. Ik meug niet van Daniel, moet het toch maar hoesten.